Televidente Bombini a autorizzazione di time out. Ora in time out non si parla di un campionato di mondialito che lo omologato il 6 di giugno, un programma che è risultato di programma di Bobario. Weekend capace, weekend arriva dat hij un foot golf. Golf, maar ook of ballyvoetbal. Nos invitaram para hoje, o senhor Leo de Hertog, que nós vamos conversar de mundialito e também como vai com golf de futebol, mas não de carinhosamente. Nós temos time out. Corte que se liga no back, nós estamos conversando com o senhor Leo de Hertog. Dank je para que nós estamos com o Leo de Hertog, die mondialito. We gaan even beginnen bij die voetgolf. Ja. Leg me even uit, hoe gaat het? Hoeveel holes hebben jullie? Laten we daar beginnen. Nou, we hebben dus afgesproken met dus de bestuur van de golfclub Aruba. Van Sint-Nicolaas hebben we afgesproken om 9 holes. Nee, moesten jullie 9 holes maken? Nee, die hebben we... Die bal is groter. Die bal is groot. Die holes waren ongeveer 50 centimeter in doorsnee. Okay. En die werden dus, hebben we de hulp gehad van Wegenbouw Aruba, die heeft ze met de machine, die zijn ze omgegaan. Dat is toch makkelijker gegaan. Makkelijk gegaan. Ja. En hoe was de wedstrijd? Joh? Ja, het is leuk. Ik had dat op een gegeven moment gelezen en gezien in Nederland. Dat voetgolf fun heet het ook. Het voetgolf fun, dus het is leuk. Dus ik denk, nou dat wil ik ook een keer op Aruba proberen. Vandaar dat we dat dus afgelopen... En, hoe was de reactie? Nou, geweldig. De mensen waren even blij. En vooral ook de bestuur en de mensen van de golfclub. Omdat het... Het brengt leven in de brouwerij. Ja. Ziet jij misschien iets hierachter liggen om misschien... een kampioenschap ervan te maken? Nou, een paar maanden? Daar werd al over gepraat. Bijvoorbeeld, er was een ploeg van Eljo. En die zei, dat willen we elke maand doen. En, elke maand, elke 2 weken of elke week? En dan, ja, we kunnen een soort kampioenschap van maken. Ja, zeker en het is ook heel erg geschikt voor, zeg maar, voor teambuildingsactiviteiten voor bedrijven en zo. Ja, want het is leuk. Kijk bijvoorbeeld de Compra. Compra die is bezig genomen met die 5K. Weet je hoeveel mensen naar die 5K gaan? Enorm veel mensen die gaan. Ik heb me net vandaag ingezeten. Ah, mooi zo. Kijk, volgens mij moeten... Ik zeg Compra, maar Radisson Hotel, die doet het ook. Ja. Die is een stap verder gegaan. Ze hebben een gym van het hotel die dicht was. Hebben ze opengemaakt voor de employees. Ze mogen gymnastiek gaan doen, denk ik, joh. Nou, dat probeer ik ook, bedrijfsfitness. Belangrijk, dat de mensen voordat ze naar het werk gaan of na het werk, dat ze zelf hun gezondheid, hun reguleren. Ja, zeker. Ja. Ik zeg me, hoe gaat het nou met de voetgolf? Moest je die bal schoppen? Ja. Hoe ver waren de holes? We hebben gewoon dezelfde holes gebruikt, alleen we mochten niet op de tee. Oké, dat is begrijpelijk. De holes werden naast de tee gegraven. En je begon dus gewoon met groepjes van 4. Dus je hebt ook 3 in golf heb je 3, 4 en 5. Je kan 3 of 4, 5 of 5 shots krijgen. Ja. Nee, dus de meeste shots waren ongeveer 4 of 5 keer. Dus alle 4 trappen een bal. De bal die het verste komt en het beste ligt, die kies je uit. Van daaruit ga je alle 4 weer trappen. De beste bal die blijft weer liggen, die pak je. Totdat je vlak bij de hole bent, neem je de beste bal en dan de eerste of de tweede schiet erin. En dan heb je dus het aantal... Wie heeft gewonnen? Team Bobby. Team Bobby. Ja. Maar het lag heel dicht bij elkaar. Zij met 44 trappen en de meeste was iets van 2,53. Dus het lag heel erg dicht bij elkaar. Close. Maar het is wat mij zo... Je loopt daar op die grote golfbaan in Sint-Nicolaas. Heerlijk, in de wind. Vroeg? Zijn jullie vroeg begonnen? Ja, we zijn 8:30 ongeveer begonnen. Ja, het kan nog vroeger, Ja. Goed, maar het is...
je hoort niks, je hoort de zee, het is fantastisch, het was fantastisch. Televidente que nós vemos time out cortico sin que nós vemos conversando más con el señor Leo de Hertog que viaja para el mundialito que está viniendo. Televidente, dank u wel con ons stond ook señor Leo de Hertog. Leo, hebben jullie sponsors? Ja. Eigenlijk vanaf het begin, van het moment dat de mensen kwamen en een kop koffie kregen tot het eind, waarbij we dus een lunch kregen van Madame Jeanette, was alles gesponsord. Dus Compra zorgde voor drinken. Wat ik al zei, de Arubaanse Wegenbouw had de gaten gegraven. Ja. De holes, dat waren eigenlijk rioolbuizen, grote rioolbuizen, werden gemaakt door MNO. Oh. We hadden ook nog drinken van Martijn Trading. Coca-Cola heeft ook nog meegedaan met sponsoring. Er was ook parlementariërs waren nog langs. Lorna Farlak was nog langsgekomen. Het was echt geweldig. Echt leuk. Ja. Laten we nou even over de Mundialito gaan praten. Jij bent de coach voor Nederland? Ben jij de Louis van Gaal van Nederland? Ja, ik werd benaderd door... want het is een combinatie van Bobario en het wordt op het terrein van Dakota. Dus Amado Rosine van Bobario op het ogenblik, die organiseerde. En die had mij gevraagd of ik het coachschap van Nederland op Hoe is het met je blessures voor deze Mundialito? Van ons team? Nou, ik wil niks ten nadele, maar misschien hebben wij nog wel meer kans dan op de Mundialito dan Nederland in Rio. Ja, ik weet het niet. Nee, het gaat interessant worden. Ik heb dus coachschap, ik heb nog niet voldoende spelers, dus dat wil ik ook nog even doorgeven. Het is alleen maar voor 35 Je kan Van der Rijn vragen om bij jou te spelen. Hey? Van der Rijn. Ja, die kan niet, want die mag niet meedoen in Nederland. Ja, misschien zijn er nog. Ja. Nee, het is dus voor 35-plussers. Hoeveel teams hebben jullie? Er zijn 8 teams. 8 teams, leuk. 8 teams, dus... 2 weken of 3 weken? Of nee, 2 dagen? Nee, 2 dagen. 2 dagen. Dus de eerste wedstrijd is, geloof ik, zijn 2 x 25 minuten. En dan de volgende dag zijn het 2 x een kwartier. En dan, Maar alles is fantastisch geregeld. Er wordt een officiële trekking, net zoals bij de Mundialito, bij de Mundial. Moet erbij. Ja. En prijzen, alles is geregeld. Wij worden trouwens gesponsord ook nog door de KNVB. Ja? Ja. Dat is mooi. Dat is mooi, hè? Dus mooi. Ik heb... En zelfs de directeur World Coaches, die zei van, waarom heb je hem niet ingebeld? Want dan had ik het team kunnen coachen. Ja? Ja. Wie is die? Johan van Gijn. Is hij momenteel op beroer? Nee, maar hij zegt, als ik geweten was, dan was ik overgekomen om... Ik ken van die van Gijn, van de KNVB. Ja. Dat zou leuk wezen, joh. Ja, maar ik heb hem toen teruggemaild dat als hij komt, dan mag hij mijn plaats overnemen. Nee, voor volgend jaar misschien. Ja. Want dit komt elk jaar voor, hoor. Dit is zo leuk en Dakota zijn ze echt enthousiast ermee, hoor. Ze doen het echt geweldig, want het is echt ook helemaal geweldig verzorgd. Maar ik wil nog even doorgeven dat, als dat kan, dus het is voor 35-plussers. En als er nog Nederlanders zijn die hier aan mee willen doen, dan kunnen ze contact met mij opnemen. Leo de Hertog, telefoon 592-7282. Want ik wil nog in ieder geval 1 selectiewedstrijd houden. Je moet Klaas-Jan Huntelaar opbellen. Hé? Klaas-Jan Huntelaar. Ja, die kan ik ook wel opbellen. En ik zal minder spelers gebruiken dan Van Gaal, want die heeft er in de oefenwedstrijden geloof ik al bijna 70 gebruikt. Dus. Godzijdank. Ja. Maar Cruijff ook overbrengen. Ja, maar het is dat zou het ding worden, als het mogelijk zou zijn. Ja. Televidente, de 6 de juni, tá em Mundialito, no lugar centro de Dakota. Esta permite vir mais grande mês. Tour de team não te besta buscando
dan Cruyff, con Ribéry, con Ronaldo, con Messi, para jugar, para dar uma boa impressão atrás. E Mundialito da conta sempre a hopi gente, eta no saco, quando tá com hopi entusiasmo e amor para o torneio aqui. Agora que o Leo havia como treinador de Holanda, mas disse, é um país holandês, porque tem muito gente que não na seleção. E kan opbellen, joh. Hey, succes. Succes die weekend daar. En proficiat met die voetbalgolf. Ja, we hopen dat dat wat meer, zeg maar, wat meer activiteiten op de golfbaan van Sint-Nicolaas.